Goedemiddag volgers. Goedemiddag iedereen die me volgt en die me ook shared. Wil ik iedereen bedanken. Natuurlijk maar krachtig baka, dus ik kan vertellen wat een mooi fake verhaal. Een paar mooie verhalen gaan we vertellen vandaag. Intussen me vertellen die verhaal dat mensen maar is dodelijk van Donjan Tamara.
En de president heeft me kwam mooi reis. Qua Dubai. We zijn allemaal zo Dubai. De hele dag hoor je Dubai en First Lady Dubai. Hele day. If op social media is alleen maar Dubai en First Lady. Maar voor zoeken naar First Lady naar Dubai. Dan hebben we even over een HPSG deal. Want ineens misschien wat de politiek maar wiki. En iedereen praat nu even over ja, HPSG, stukken ingediend bij DNA. Milovatori. Misschien tak op pick-up. Maar ik ben sinds februari of maart bezig ermee. Nee, ik jok. Sinds juli ben ik bezig. De journalisten, even wana herpakket. Maar ik no juna bom ete. Want we lopen zijn met bari. Hij tak over HPSG deal. En ik ga maar contract wang. Kom ik tegen nu. De wansa wang. Eigenlijk de man een aantal dingen. Komt dat netjes. De man score politiek. Maar temicha een item kon. En of score politiek. Nas oppo eigenlijk nazi. Sawan toe. Politieke. Lokale leiders herawan. De mana ati gi a nazi. De mana ati gi wisranang. Te metja sanko naar voren. Want misschien wat loma ne wat takangami. Omdat mina gedocumenteerd te met onderzoek. Het tanga no we onderzoek HPSG deal. Maar mi wan shi. Want wat loma tak ja contract niet. Ne goma contract zo ook toe ete. Maar baka saving. Boefuru ving. Zij mek score politiek. Wat er no doen. Mino beledig uno. En mino beledig was masa bij de ook toe ambassadeur naar Indonesië of consul minister sang. Dan proberen jullie allemaal politiek te scoren. Maar mi was score politiek era. Maar mi no was score politiek zo. Want a bom sa de in a deal. Go zoeken ete. Dat ook pas zoeken. Dat melden me era. Mi wan shis ma ba bom. Dat mi wan shi. Mi wan shi. Small pota bom. Wat a HPSG deal. Era no. Uskor politiek. Maar fa deal go godoro. Mi sa kare HPSG deal. Yoshi van een toeman op baka a nazi na de egi fatu. Mino tak furu. Disi wa im onthoud sa metaki. Ego ama nazi, ego ama wisranang. If uno score politiek persoonlijk, want jullie allemaal hebben een soort persoonlijk belang. Want if je bedena nya patutu, uno botaki. Want dan nazi nobo sabi. Wisrana nobo sabi. Want uno was score politiek. Sorry, ja kijk hier. Dit en we gaan naar de rechter. Hier no chocolade mars hera. Nog een nazi moro voor de gek. Mota oppo de an nazi dan gaan wisrana. Hera? Mo oppo de ai. Mi apwang sani. Sami wan actie, maar min de voorzichtig, want de keltje apparaat collect van mijn taki. En die mannen volgen ons allemaal. Daarom, volgers, voorzichtig zei je Singotaptra app. Voorzichtig zei je TakTap app. En voorzichtig zei je Deletap app. Want als een regering in staat voor investeren miljoenen dollar. Voor luko minanga yu. Dat hier no. Dat we kostra regering. Maar mek de man luko in de eigen speaker. Mek de man luko de man. Zij doet corruptie. Ja da? U begin luko. Meneer Dijksteel. U begin luko. Trouwen voor a TV. Health TV. U luko. Serana TV. Je gaat niets bij mij vinden.
De man dat luku. Luku de man meer zorg. Luku de man zet ik om een grong. Me koite. Minister, je op een benzine money. Maar minister, er worden miljoenen liters gebruikt of gesmokkeld. Maar minister, ga je bezien. Want je na transparant man toch? Je transparant en je transparant naar natie toe. Minister, ga je bezien. Je kan zorgen natie. Nanga wisranang. Omeni benzine en gebruik per ministerie. En voor mij morgen mooi, dat import ook toe om een benzine bepaalde minister en gebruik. Je pot ook toe om een benzine en gebruik dat departement. Je moet pot ook toe dat de loyalisten voor je partij per je demi denken. Dat is even via peer. Dat je pot ook toe om een benzine en gebruik. De loyalisten naar de buitenvrouw, naar de binnenvrouw, naar een extra chauffeur om een benzine te tank. Want nou, olie oppo, internationaal dit en de benzine we doen aan subsidie, alle larikoek verhalen. Maar we hebben staatsolie hier. Al 30 jaar wordt de natie geneukt. Om het even zo te zeggen. Daar hebben we zoveel bronnen gevonden. Voor Suriname en de Keri rivier. En we hebben gas gevonden. Maar de natie gaat er geen niets van krijgen. Zijn een aantal clans gaan krijgen. Dus minister Agaiber Singh. Moet hij goed die de wansani. Je moet actie je collega LVV minister moet je netjes komen. Want ik kan de bungro voeteren. Je moet actie je collega minister LVV Sudin om een olie en tank tax free. Want de man een pijpenlast heeft op olie. Jana Livorno tapahaven. Mexiudin gide boto sa elai oli. Dan hij mij kwa rutonde na strana liba. Dan hij mij mek money na nga oli. Dape im luku. No luku de chi go to man. Of want to man say abragwa francais na nga 25 baril. Sa de mij furleja. En hij met tak fake. Dat bel me dat hij met tak rotzooi. Era? Dus, Agaiber Singh, mi sap dat je probleem. Mi sap dat je pot toe mooi zijn die president. Maar president gaat het niet van je nemen. Ik weet dat je spijt van hebt. Maar Assyria staat voor je nog open. Dus beter itek ontslag. Want de chaprahas, this is de loan to you. Don't make you so to her, Agaiber Singh. En je chawa porden die op chim. Onthop busa met tijger minister Agaiber Singh. Dus if mina you no play mooi weer, no bescherm, no man. Maar if je tang dat je dena systeem toe. Je dena systeem toe. Want no een president no arki you. Outro alle de papieren gwa say. En je frustreer. Ilibi bumbo salaris voor na Assyria. Je trouw minister. Je denkt dat je redden Suriname. Je nog redden niks. Nanga de chaprahas. Nanga de Yabani. Nanga alle des. Yo, tegen bepaalde samat. Bel me. If you have my nummer ete, bel me. Dan moet tegen sa omiti. Yoshi sa omiti trayari Agaiber Singh. Yoshi sa yu egi mati. Sa yu denkt dat na yu mati. Nanga alle de collega fidape. Yoshi if you buno stroto. Im lukbong.
De chucha say commit you. Teki ailuku. Dus bigi actie minister Sildin, de olie pede olie ego. Daarom uno be wan kleur a olie. Daarom uno be wan ja olie wan kleur. Takera dis na visiman, dis na busman. Dat is zoals u daarom. Daarom. Want a corruptie, a fufuru, mus godoro. Ja toch? Want u deed tak te uspaar, dat we bij alle libisma tijdens verkiezing baka. Nanga dat u de bezig toch? Want we takik ba voor bij libisma. Ja toch? We bij libisma. Dus minister Akaiba Singh, luku sedu. Maar ja, we zijn naar Dubai gegaan. Minotak de pete. Want de man binnen Jim alle informatie. Maar president. Dus moet tegen een herorganisatie voor Dubai. Ik kan trouwen in een gotro. Dus ik vind het jammer dat zalig Wilgo Baren no. Ja, Wilgo Baren. Nanga masrachon no demoro. Dan ben we arki de sadabo takti de jong. Na so je presenteer Sernang na Dubai. Nanga some familie en friends. Het was gewoon een familiereis. U godape, dat je gaat tegen volk. Ja, in de long term zullen we zien. Er gaan investeerders komen. Isabi, dadelijk moet ik een foto van boy. Dat ik pot Sernang, dat een karta. Als street artist, 46 miljoen views. Amanda pot Sernang, tap karta. Yo, no sap omen Sernamang, sa ap fabriek dape, sa e producer dape na Dubai. You sap omen Sernamay tang na Dubai? De jouw minister, Sildin, sa tak ja, ik heb veel businesskaarten gehad. Minister Sildin, ik heb een koffer vol businesskaart voor je, van Dubai. Iwane, weer digitaal, of weer hardcopy, tell me van Iwane. En aan een laula investeerder Sildin. Je gaat daarbij, wat daar Suriname, en Suriname gaat precies zo blijven. En wat takwa santide. Mire bouwen takken nooit eigenlijk. En met stamvolk, dan met takwa matif mi. Met tegen dat ik kondre disi. En aman ba amen no. Heeft een spiritueel probleem. Dan met dat spiritueel probleem. Dat boom voor ons aan Frans. Negatief 75. U teka kondre. Maar u no teka kondre boom. En met tek. En met tegen waarom tek mi kwalen. Maar in luku de leiders. Vanaf negatief 75 agestak u vast na katibo ete. En zeide. Spiritueel. U tekwa kondre. En isabi de wetman behoru verdeeld ba. Je weet toch, Javanen daar, Hunistanen daar, Kriolen daar, Panya. No one leider, gotak nangam a doti fa kondre. En no one leider ne teka moeite, waar jullie zijn bezig met kalimai en met dit, met eigen dingen. Maar jullie zijn nooit bezig geweest met mama saranang, sweetie saranang, a gromma, a doti pewe libi. No one leider no teke ting, spiritueel fasi, tak yere no fa mi opai man, tak alas ranamang, akan libi sweetie, tapa grong di sawe libi. No one leider no teke ting,
voor onderzoek, tak na de spiritueel man, tak sana probleem, tak tanga no, uno man ka lok tu. No ang leider no teke teng, fus do rustig, fu pures leren su, fu purde su, so futu, poteta pa gromma, en firi, tak ay, me fira gromma, me fira santi. Taka yeye taka nga ding. No ang leider minoshi ete. Leiders, we karusref leiders. Uno loba kondre. Uno lob de nazi. Uno lob de ma visranang. Want je tang hoor uso ten voordele voor een aantal familie. Dan kan kost de wetman, maar de wetman abdesan toe. Ik denk dat zomaar de wetman kon ja zo. Dus uno paya man, maar u tek onafhankelijkheid. U op een vraga, a vraga schrijf une respecteer. De man zou een play leider of denk Chara Conre disi. U go teme take 3 minuten. U go denki sa mi tegunu. Ook voor de jongeren. Zou teka Conre abra. Anders gaan we zo 100 jaar, 200 jaar zo blijven. En het komt nooit goed. Nooit komt het goed. Minosap ota naturo chamigwe. Maar spiritueel staan is even een seti. Wat tanko su srefi. Uno ma bondru srefi. Uno ma tak nango lekwan libisman nango srefi. Dat zou bereid. Zo bereid gidep ching. Iedereen die komt, puur eigen belang. Omdat hij de mijn long bakka de gedachte van materieel. De mijn long bakka gedachte, ik moet hebben en de rest mag stikken. Ikke. Ben wat charengwe. Alleja tapa doti die zou ook geboren. Alleja walibeng. Leja walibeng. Dis me ba tegen ook toe. Go luku a spiritueel sanfa a kondre disi. Anders ano waka. De leiders moeten kanomi. A captain van botte eteka leiderschap er. Nam teka leiden voor doen. Ja. 46 jaar onafhankelijkheid en onherlering. Meneer Dubai, president. Je bent naar Dubai. Hoeveel contracten heb je getekend? Ga je het aan de natie wijzen, president? Hoeveel investeerders gaan komen? Gaan we een letter Dubai maken? Zie je wat Dubai in 50 jaar heeft gedaan? En no money. Na denk je voor een leiderschap. Ontwikkelen akondre. Ik sabi me anoa man say pot ala so sant op Facebook. Als me kapot foto dat je zelf shit ang asma me af contact in Dubai. Me af asma dape asma lafuang. Atei mi. Ai mi caro, kom no takiara. Dala ko sab moro furo. Maar me contact Dubai ete. We chap bigi investering akonto. You egi ondernemers say wan broko. Je eigen ondernemers gaan klaar dadelijk. De centrale bank actie tak 30% president. Ga je dat corrigeren? Je eigen ondernemers sa op rente, sa moest go pay rente. Dat soort onderneem je ja, zo in akondre.
Wat heb je vandaag gegeten? Nasi, doksa. Wat trouwens ja zo. Tanga alleen zei president. Fully big idee. Trouwens te kwantje zo tape alleen si. Trouwens ja 3 brede president. Futalibi. Sayu yang tide president. Sayu vrouw yang tide. Dat we ko pleit keizer. We pleit koningin. San tegen de wet. Taki me kwa zegel. Die uw vrouw. Hergrond tapueshi. Saya do. Hergrond tapu sanshi. Nangasmai gwena Dubai. Hergrond tapueshi. Van je gedrag is refi. Dat je kondre een probleem. Je ching na nyang. Verpleegsters moest roko 3 shift voor apam chimoro money. Dan go pay zo met belasting. Zogenaamd we puro chim belasting. Maar we kier afvallen. Na nga alles wat geweldig sa we doen. Dan we veel zijn kies makti. Zonder vlees en groot web. Lastang even we kies 28 zetel. Is je sa natuur hij doet. Dat natuur sap sa. Natuur test je uit naar 20 zetel. Lastang van natuur begi 28 zetel. Samsha her natuur dis bij bos. An natuur bo wraakt op een streefie. Dat je aksa volk 28 zetels. Mijn actie de VAP'ers. Want je boe VAP'ers toe. Je VAP'ers al loba kondre toe. We accepteren sanis voor president Fono. Nadat ibolo van volk VAP'ers. Sapsa. De DNA-leden voor VAP no man tak moro. Jullie hadden zo'n grote mond. Gaan jullie wat zeggen? Of niet? Gaan jullie dat accepteren, VAP'ers? No, shu. En voor vergader voor jaga president godo jagengwe. Maar nee, eigen belang. Want dan tron onderdirecteur, amatron directeur. Ik kan ook dit op Facebook toch. Ten de veel functie. Ja, deze dat, de president denkt. Nou, lo fake account, maar misschien denkt toch. Ten de directeur, onderdirecteur. Of de kies positie. Direct is dat toch goed. Ja, maar boeira, die zit dat die. Maar op chien volk hij dede. De man sa stempoti dape. De man dede. Alleen maar bellenlikkers. Alleen maar bellenlikkers. Na so be wan lomi na wan post. Fu tap me back. En nou post is al me post me back aan fini. I don't know. I don't know. Getuige de. Nooit. Mi go altijd ja nazi. Me go ja volk. En mine arki de man se pot nonsense op me page. Zal me lip den toe. President ik wa Dubai. Ik geef zo mijn money uit. Sa uno sap ete omeni. We karwa bedrag. Er wordt geshopt in malls met veiligheid. Jonge veiligheid moest op het tas. Dat naar roken voor veiligheid. Hé jongen. Veiligheid mannen jongen. 6 otte veiligheid maar je hoort tas die wa first lady. Huh? Hé jere nou. Usabu waarde lek libis maar. Usabu waarde. Daya lek wa minister van LVV en leg uit. Fama shistak Dubai gewel eerste keer. Voor mij moesten Aladdin de stampugo om elis bigwa Dubai jamanisi. Maar ze hebben nooit geluisterd. Unama pranwa kretonja tap de passie met die toerisme kom. Luku foto om een jarig ba.
Alle regering zei kom. No broertje no maken pran netjes en onderhoud. Want u heer also moest onderhouden. U tafra moest onderhouden. U praatje moest onderhouden. Dat u want over toerisme. Dat u want make investeerders konja. Zo firma o konja. No want boe investeerders no kon. Wisrana nasi no make a regering decisions don't know. No want investeerders buang no koere. Iden de mannen luku president zei do vrouw ching tante om herstamboom. Isap om mijn familie kwa Dubai. Herstamboom. Aangetrouwde familie en neef en zo familie. Chanwa tusmago dape iberika tak ai monita pe nonita dati apoku waidrai dape. Ina dat o sestrana da betrebe chari de poti artista door 46 miljoen views. Da kana mame setwatu arti dape dai bechi ome man wera twee bosabunu. Je hebt de kaart geplaatst. Suriname, hergrond tapu no. Je hebt Suriname nergens geplaatst. A hergrond tapu ala libisma say waka. No na ala de techniek. A de grond tapu de tapu anu. A de tapu telefoon. A grond tapu no dat ding anu no de. Dat na grond tapu no. Alla stap say make ik my sabi. En mi kos even alla my sabi. Dat je want low a volk ete, je want low a natie ete, je want low wisranang ete. Ik denk na 1960, a piste VAP, betroe draadpaal, na stroompaal, dat er hebben wina verkiezen, dat er met gwanga alla paal. Ik denk dat de ma betroe pay, tak watra o kong. Dat ta verkiezen wini, dat met gwanga alla de pay. You denk dat de sprana ma dong zo ete? We vergeten? Alles aan de vorige. Tena Dubai je tak over. Ja, en de vorige regering. Wala mala sabik ba. We weten het. Daarom op ik kiezen Giyo, maar no. Je en me kwam koninkrijk. En de VAP accepteren toe. Want niemand zegt niets meer. Santoki, waarmee ben je bezig? Ik had het al over die triangle. Dan met het over triangle. Volgens, hoe begrijp me? Je gaat naar een expo. Dat je begint taki first lady. Soort leider en halen dat in een idee. First lady, welkom. First lady na laatste. In Dubai. Ja, grapje, mek jong. Mina sa sma, leri asa dat ino kami ka grap dati. Da man no tegen you. Maar je wordt goed uitgelachen. De man laugh you dape president. Kan die no sabi. Isa ome man laugh you. Ala di map contact nanga. Dubai. Roxana Temitak as the worst president I ever seen in my life of 20 years with delegations international. Roxana Temitak. En Roxana na rechterhand van de prins. Kan hem actie mi mati baldeu. Wie not, tak e no. Toch daar Holland, ga even naar Dubai voor me. Dan begin je kaarten te halen, investeerders. Dan mag je takken naar prins. Dan kan de, hoe kan je want to investeren, even kan takken naar de boom. Want niemand wil komen hoor. De investeerders die hier willen komen, naar fufuru go to, naar fufuru olie. Ja toch? Want ze moeten geld maken, de man naar business. Maar ze gaan niets voor ons doen hoor. Niks.
De mano China, tak do jongen atoso gratis. Era? De mano China. De mana business. Je kan al op verhaal converteren en op de long term. We willen niets weten van long term. We wachten al lang op long term. Short term. Short term. Ayo. Dayogi. Wa seal. Dus eerder nog. Dus no de if first lady me kwam briefie fredere. Want if first lady schreef een briefie gona school to takere na kusi tak laulo sani. Nanga so aan seal jos roto. Mensen jullie zijn gewaarschuwd. Mensen jullie zijn gewaarschuwd. Lukbong. De met tak man e drie papa. De Madina triangle. No onderschat asanati. No onderschatting. Dat die wat me wat tegen. Want is niet makkelijk. Isabi, a makkelijk voor tak-taki. Isabi toch, a makkelijk voor tak-taki. Maar moet tegen wansani. Escriven sa mite en mit take vaker. Over a dala mi no want tak moro. Over a oli mi no want tak moro. Mi be tegung bataka olio opo. Mi be tegu takira na wa aboma gedachte de ma abi. De mij klaar dape de mij kirunja. Januari. Mi tegu no. Lukus opsa. De verrassingen zou komen met nu. Dat we tijmi tak met tak don sani met tak lau sani. Maar u kan stand by. Echt u kan stand by. Dom luko. De semma sas dono uno de. De semma say furno uno de. Wan loro ko ay do zogenaamd LVV, bureau volkscontacten, toch? If je nu moet dadelijk dan moet je een pakket, dan moet je een verhoging, want de man nyang, want ze hebben de man shitak de man klari, teki ay lukus opsa, teki ay lukus opsa. Isap ome winkri ay tapu, regering. Isap ome bedrijven ay brokon hun regering. De minister voor LVV ook al leggen van Alesi op een prijs. Fa. Tak ay Alesi is booming. Fa. A koers staan sem. Maar voor $120 agwa $500 zoveel dollar. Voor minister kan halen in een idee. Business kaart heeft zoveel gebruikt daar gezien. Om een ministers voor naar het DNA de gwa buitenland. Sade do jisrana. Sade do. Wat aantal ding. Look een foto. Une sheng. De buitenlanders zijn konja. Une sheng no. Teodora bepaalde pressie. Mijn god, mooie bloemen, trein, tram. Ja, je jongen tegel, kringeren. Wap stong, wap grint, wap graniet, wap bauxite, wap alles aan die. Fuse tu foto. Wap chi foto no man city. Wap chi foto. Gin 10.000 hectare. Dan moet sorry van me kwam nu foto. Gin 10.000 hectare regering. Me sorry sabe me kina foto. En ook bluff me bluff. Give me, if you know what give me, give 100 hectare. Give 500 hectare. Wat toch weer voorgrond voor zeer internationaal. Toch weer te groep op beurs op Engeland. Toch weer te goud busi, nanga udu busi, goluku, adeta beurs naar Engeland. Zulke success hebben we in Suriname. Dat we tak een boos rana op. To make money, pewe go libi. Goluku de, wan voor wan. Amerika, Curaçao, Aruba,
Bonaire, Sint Maarten, Holland, Spanje, go lukuding. Alla de sakse chocolade mars. Dan we ko tegi unstra na maar zij onderneemt ja zo. 30% wat dede. De klant zei bij de san do dede. U dede ba. Ateja watra dorok ba. Kan de no sabi. Wat if is dorang in bigi kogelvrij wagi. En je hebt contact na desma moro. Want je vindt je na president. Na koninkrijk. Ja toch, wat die vrouw pleit. Wat bigi. Isabi toch de san. De was soort sani. Oh Jezus. Oh nature. Oh nature. Halleluja nature. Help ons met deze mensen. Happy we. Sma zijn machtsdronken. Zijn machtsdronken. Ano alaman af ding. Mga aant af ding. De waka say de su. Dene shilibis mamoro. Dene shilibis mamoro. A wiki swan briefie egwa hof. Dan mi wan she. If zij gives first lady. En if mi no kiss me sanja me sene wa international of. Want ane kon in grondwet voor. Nergens. Waloma takik ba. Nergens, president. Sap ano alasan imak takwa ne mawa sroto mi to. Mi sap dat de loer mi. Mi sap dat de wan kier mi. Trauma vergiftig mi. De guabonu man. Na alles wat in der jazz aan de proberen kirisma. Zijn de tegen de man die zien. Maar met barumba. A eneste van sami kan dede. Na nature kan chamigwe. Noa man. Noa man. Mi breiti era. Takwe mek bonu man jou money. Ma paja ano luk. President, regering, want misschien dingen was zo boos. Ronnie was boos op de luchthaven volgens mij. Hij ben wraak. Hij heeft visie, deze bepaalde man visie dat. Deze kan mij wraak. Maar Ronnie, look hoe je partij toe. Want de Labaria, dena in partij voor toe. De la baria de me briki de abo persan tranga e beroko tranga giyu de me broko de mafju. Dus Ronnie, if je tak in lobby partij en je wan kon biggie, want volgens mij if you go so doro dat you kan forget je partij. You klarik ba. Want de mensen met she e waka nanga you, de lonto om you, om grong, om chiroko, dat je ne luku de man voor je strefi. Je behandelt je eigen man. Je eigen man in je behandelboom. Wat ik wat trasani. Want je vermijdt me toch. Je vermijdt me. Want de waarheid te met tegen unwan luku. Mi fene jammer gidem abboppers, nanga de VAP'ers, nanga de NPS'ers. Ze en mene nanga kondre, nefen kans fu chara chenchi. Want de chapra has, de dagu, kom karne so, de herdershond, na puur eigen belang. Puur eigen belang. Fuyere, vast mij te grong, tap stichting, minister ROGB, dat we grong een teken binnen 3 weken, dat we chimpoti man, no man kies wan grong, wap chimpoti man, mus wakti, aiti mo wayari, foyari,
5 jaar. Omdat aman een politieke herder, aman een de chaprahas, aman een lijn voor First Lady, of aman een lijn voor een biggie topper in VAP, of een biggie topper in ABAP, of een biggie topper in NPS, of een pertjel hoor, to wiki. Stuk hij vervals. Minister Sabi, Efano Sabi. Minister ROGB, im look bong, temi opo mi mofo, da yo temi takuru, ma yuno kago om nanga libis maso. Was mano ka wakti 4 jari, 20 jari, 25 jari. Dan omdat als man een VAP'er, dan mij kies van grond binnen tumong. Als stekten op binnen tuwiki. Dat fa. U kan vertellen dat hij me wat tak over de sandisi, dan vind ik met taki. Ano desma dat de man zei kosuku grond binnen, ano desma dat go stemmen. Ano man nga Holland passport, nga de American passport. Wastra man nga strana pas, nga strana nefeni. Stekte nga even no de. Stekte nga. Amo tagi. Mo pote ina wiki seko. No de stekte ne kisning. Stekte nga nummer. Uno sabi no? Oh, ik heb weer fake news gezegd, hè? Regering? Ik heb weer fake news, no? Stichtingen hebben nummers. Ze hebben geen naam meer. En men geeft dat weg op een stichtingnummer. En je weet niet wie dat is. I be got up. Sorry. Aso go am nang asma? Omdat utro minister nga directeur uno sabli bisma moro. Utro minister nga directeur asma poti dape, asma pussy dape, asma ondersteun you dape. They want behandel libisma lekwa pis meti. Mina lasta wang sa oduwe nga libisma. Oto boom sa metay gono. Mina lasta wang. Je mag de minister, je mag de president, je mag de odi hel. Die 5 jaar no mo. Kan de 3 jaar no mo. Kan de 2 jaar no mo. Kan de 1 jaar no mo. A osoyos dong. Omem de wakajaso. Gwekong. No play karansa jimera. Aleja wa gwelip alasani. Ala de show jompo e jompe bigi wagi e hei oto nga de sanat. Ajado tang. Alibis mapo chudape. Nasrana mapo chudape. Anawa groepo chudape. Strana mapo chudape. E fu no man begrijpt a pis dati. Dan a wiswasi den you ede. You no sab go op nga leiderschap. You no sab go op nga ministerschap. You no sab go op nga directeurschap. Want you prakseri taki hey moro asma fu woyo. You hey moro asma ama sayre ya bus. You hey moro ama sayre ya taxi. You hey moro asma boy say senta pa uku. Ama saba barbecue stand. Utron hey. Lek van mij was een vorige jaar ex-minister. Mi was een journal. Want mijn jaf no ama en mijn drink voor no ama. A nature is zorgumi. Maar if je tak je tek een functie, doe je functie boom. Want a kondre net draai. Regering heeft het niet eens door.
So show. Alleen maar show. Alleen maar show. Kan de first lady moest containen nu. Voor hoeveel is er geshopt in de Dubai malls. Met hoeveel lijfwachten ze daar was. Hebben jullie dat niet gefilmd? President. Gaan we nog die 50 miljoen of 40 miljoen aan pakketten. Krijgen we nog een lijst wie die pakketten heeft gehad. Minister Sudin. Er is 50 miljoen verdeeld voor landbouwers. Gaat Wisrana nog een lijst krijgen? Aan wie is er betaald? Aan wie is er geld gegeven? Is de natie, dus je de natie nog mag sabi. Natie nog mag sabi om esma go naar Dubai. Natie nog mag sabi, want alles aan de minister bibe zij doet toch. Maar kiswa money, dat dape amone nyang. Amone prati, een ticket kopen, en voor diaspora in Nederland betalen. Hoe sabi? Maar make a nazi sabi. If a nazi no sabi, dat wat tak we furu. Maar if tak we furu, pot alasa na wa kranti, if na Facebook page, u poten ja nazi. Hoeveel is er voor tickets betaald? Hoeveel zijn de daggelden? Ja toch? Dat transparantie toch, dat heb je ons beloofd. Ja toch? Minister Sudin, hoeveel rijst ga je exporteren? Minister Sudin, hoeveel groenten ga je exporteren? Hoeveel contracten heb je getekend? Of gaan we daar groenten planten? Of ga je landbouwers naar Dubai brengen om daar te planten? Dat zijn de toen sabi. President concreet. Want Michel kwam weeskapitaal, trouwe money. Omen investeerders ook kon Sranang. Omen libisma voor Sranang aan nasi of in Roko. Omeni, tak jere no, we maken een nieuwe foto. Dubai audio een nieuwe foto met 25.000 woningen. Maar dan kon tegen me dat ze zijn geïnteresseerd in onze olie, in onze gas. Papakas-verhaal. Dat weet elke persoon dat alle grond op een lukunono de, na een boomverrekijker, o dom ude, fuster aan boomkop gide man. Want je hebt miljoen daar gehad, 5 miljoen daar, Kalotti deal, alle soort deals, je bent naar Kalotti geweest. Iedereen weet de achtergrond van Kalotti. Maar je was zo naar Kalotti. Toch? Als ik me niet vergis, had je ook een keertje over Kalotti gesproken van Suriname. Zo negatief, denk ik. Kan de volgers kan op me lee. Maar je gaat naar Kalotti, we gaan naar go to. Ja, Sasi. Kijk hier vallen, kijk. Go. Dat Yusrana man, nabi nyang. Yusrana man, no abi money pai dresi. Mi chepoti fesmalen, moest go suku hede money, gisma, tak idem opereer. De disi, dat toch weer kosama. Ja toch? Want fesmalen moet alles oplossen. Ja toch? Maar une longo. Zijn ook die fesmalen wat 2 ton dollar. Meka sorry sa kan doen in 3 jaar in een 2 ton dollar. Dan ben sorry voor je manage. Maar nee, 9 ton dollar, wat ook niet waar is. Kom met bewijzen. Dan ga ik je wijzen dat het meer is geworden. Is dat is overgebudgeteerd. Want de president moest niet slapen in een kamer van $1,800. Maar je weet, Koninkrijk der Kijken moet in een kamer gaan van $7.000 of $10.000 of $12.000. Ja kijk, kan dit? Dat tegen me, dat is het fake nieuws. Ik weet het niet. De wereld moet zien dat er een koningin is gegaan. De wereld moet zien hoe wij zich gedragen. Dan willen we naar IMF, dan willen we naar IDB, dan alle soort wereldbank om geld te zoeken. Maar we zorgen tapu, jongen. We rijden naar 16 auto, naar 25 DC, naar 25 dati. Is dat niet toch? Huh?
Ala sot sani. Isabi to. Ala sot salwe go source ma. Masa ino sabi tak asmafu flora, asmaf tamenga, asmaf guyaba, asmaf bronswe, asmaf klaskri. Desmasa da Mario Burg ide osasana makis een pisgro, de tori no los op. Wat we zijn bezig met onszelf te vereren. Hoe lobus treft zo gevaarlijk. Dat volk potje dape. Boy bi dan natuur dankbaar. Tak je nog kies 28 status. Anders miro sab sa nanga volk. Miro sabo teka volk. Isa mi pot mi volgens kan de wan say volg mi pot wa poku. Maar ane goma inhoud van poku. De leiders na nga 3 voor 5 agenda. De leiders na nga 3 voor 5. Tewe kwa stembiro no. Sabi. Im sabi. Ucha heights no. No stemt op een man zijn college you. Want je ziet 46 jaar langer. 46 jaar langer. Na sem systeem we go doro. Dat we koswa aantal parten. Daarom kun je dat met NDP hier maar zijn zie. Maar change kon wel. Maar de change na sem chaprahas. De sem labaria. Te agertak te een partij wini. Agertak mijn lonto. De kapitalist. Dat de man bij brainy. Want dan moet de tas gekocht worden. En wat ga je gaat voor je kopen hoor. Je mag een Chanel bestellen hoor. $22,000. Dat bij wat tas je. Dan maar voor $1 miljoen na nasi. Ta je voor een kavel voor 300 vierkante meter. Dan wat topper van regering en die minister opdracht tekenen. 25 hectare. 5000 hectare. Want ik ben Beatrix. Ja, ik ben Beatrix. Ik geef opdracht. Ik heb een ziel. Wat kan je me vertellen? Ik heb macht. Dat na systeem. VAP'ers. Is je voor bij jumpen toch? Dan met takken aan de boom VAP'ers. Aan de voerman VAP'ers met dat. Na disubewani. Na disubewani. Is je zei teku wan voor toch? Is je zei teku wan voor toch? Je ziet dadelijk, bakken we moe of toe moe. Om men ontevreden VAP'ers elkaar ook toe. Want ze worden ook maandag. Teki ai lukus op sa. Teki ai, de lukus op sa. Sabi? Ano, alasan buftaki. Maar er komen mooie tijden hoor. Er komen mooie tijden. Sraramang, mi want tijden wansani. Sami want tijden nu. Bigi bagayster strefi. Bigi takang strefi sa wani. Bigi taki nang strefi pe wango. Want if a man is go eten nga her top disi. Eten wan yari. Da uno demorara. Misre Philip o men no de. E gwa buitenland. Dan moet ik hard mo gwa bigwe. Want mino man libi wan kondre. Da wa agestak na an komoro le kwa dictator we go libi. Wan man sap sang e do. Een gevoel dat me kies. En dan me begin vrede. Me begin vrede. En mino man shisani.
Dus lik van alles maar is ook gwe. Ondernemers zijn gwe. Kan dat de wani? Dat de wasas doen dat in een paleis. Na zonder libisma. Want kondre zonder libisma. No de manja next. Want de vergiti. Tak na libisma ek pot ding. De vergiti. Tak na denki libisma. Zij vergeet zo lezen. Sa shito atrasani. Ek pot you. Dat is wat ik want te doen. Mensen. Maar bif kwe. Moet een paar andere dingen gaan doen nu. Ja. Ik want te doen lobby. U bondru schrefi. U takango schrefi. Want het komt niet goed. Is je adala de eteso. Is je adala de soto. Baka Januari ko luku seipsa. Want ak dala de ma hore so. Ma check ay luku soipsa. Dat is wat mine me ku vrede era. En de man zei verdient na lanti to. Luku omen dala ku pai. U luku. Da kade wo jim wan de leti. Maar no tem de jim leti. Temi da libi jim leti. Era. Mensen volgers nog bedankt. Alle mensen zeggen share me. Thank you very much. Blijf sharen. Blijf me volgen. En de man zei kost me. Ook to me wat taki. Denk je boem voor si kost me. En te met taki. Kan je met tak want toe zijn fout. We zeggen mens. Maar go denk je boem. No play no one chan man. No play no one Ronnie man. Maar bigi luki strefi. Luku fa jou nyang. Luku fa jou dringi. Anogiti de. Anogiti tamara. Magi altijd. Giyup ching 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 ching. Sa ekong sa muskong ete. Dat is mo ante guno. Era. Dus u kan kosmi. Maar sap sa je taki. En voorzichtig sa je doen. Want het komt. Bijna mo ante guno. Takere no. Agerstak na. Kom de voorzichtig era. Pas zijn de voorzichtig zei het tak nota. Want no pas me begrijp. Tak politiek. Rank je no hei. De mij lafang ayu. De mij dringen ayu. Maar te taka waarheid. Dat in de ati de man van nefi wan dollar voor suit you. Want libisma. No mag sabi. Seip sa. Fada mij gudu den strefi. Fada mij begeister den strefi. Sosofu furu. Sosofu furu. Fa poti volk. Dan want tekalek wan aboma we queensa volk no mo. Da wa oli. Wa bokshit. Of tenminste. Wa go to. Nanga busi. Nanga disi. Nanga dati. Nanga dati. De shi taki. 500-600.000 sma. Tanga no udesen. 46 jaar lang. Mensen, goedemiddag. Goedenavond voor het buitenland. Hey, Mr. Spanje. Mokari zo. En de mensen uit Filipijnen zie ik. Ik zie Roxana. Vietnam. Indonesië. Hey, many thanks. Ik zal geen namen noemen. Maar lobby. Wie is er dan? Lobby. Volgende week zondag met Debaka. En ik hoop door de week maar wat toe documenten. We gaan lezen de documenten zelfs. Hé mensen. Want misschien dat ik maar blok een aantal de page voor me. Oh nee spam. Make that aan blok. One day door blok des revi. Ciao ciao. Hé dus. Koluku zelfs. Kolobus revi. Bye bye.